zit een laag stof op de tv. Gadverdamme. Dit is toch niet normaal? Echt, dit is een jaar niet schoongemaakt. Yes, en leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Nieuwsgierig. Nu moeten we deze week nog één keertje met mij alleen doen, want Martijn die is nog steeds ziek. Joost zit nog lekker met zijn luie reet op vakantie en Niels in quarantaine. Deze week ben ik heel erg nieuwsgierig. Als je nu slechte recensies ziet, is het dan ook echt heel slecht? En daarom ga ik vandaag naar het slechtst beoordeelde hotel van Nederland. Maar voordat ik dat ga doen, ga ik even een massage nemen bij een hele slecht beoordeelde massagesalon. Ik zal er even een recensie bij pakken. Lopende bandwerk, een massagefabriek, zeer slechte klantenservice, niet vakkundig, hysterisch, helaas. En daar reageren zij dan onder, waar heeft u het over? Wij herkennen ons geheel niet in uw belachelijke commentaar. Dat klinkt gezellig. Dag. 20 minutes later. Hi. Did you have enough time, man? Yeah, Bram. Bram Bossom. Okay, why don't you pray? Yeah, okay, thanks. Okay. Yeah, sure. Hoi, goeiedag. Is dat een afspraak? Dat weet ik niet. Een vriend van mij die heeft voor me geboekt. Dus als je dus zeg maar je boekt via de website een massage en die reken je direct af. Als je dat niet doet, dan vervalt de massage. Zeg dat goed? Maar het is toch heel logisch dat je gewoon online een afspraak kan maken en die dan in de salon kan afrekenen? Oké, nou ik heb geen idee waar dat mis is gegaan. Ik kan niet vandaag nog terecht. 9:15 vanavond. Nou, helemaal goed. Dan graag voor vanavond, ja. Yes, oké, dank. Fijne dag. 9:15. See you later. Yes, bye bye. Nou, het was een beetje een vaag verhaal. Jullie kennen hem allemaal, Job Reisvlogs, onze producer. Die had voor mij die massage geboekt, dus ik wist ook niet van hè, op die website hoe dat eruit zag. Maar ik heb het er net met hem over gehad en hij zei ja, ik heb gewoon geboekt en er stond op die website dat je in de winkel kon betalen. Dus er zou gewoon een afspraak moeten zijn op dit moment. Nou ja, die is er dus niet, dus ik heb nu voor vanavond een nieuwe afspraak gemaakt. Was dan wel maar een half uurtje en door een man. En met dat laatste is mijn vriendin vast blij. Ik krijg net van mijn collega te horen die de hotelovernachting voor ons geboekt heeft vanavond. Dat er problemen zijn met de boeking. En hij zei, Bram, bel gewoon eventjes on camera aan dat hotel. En dan vertellen ze het jezelf wel. Dus ik ben benieuwd. Hallo, hotel. Hi, goeiedag. Je spreekt met Bram. Ik heb een boeking gedaan voor vanavond en mijn collega had geboekt. Ja, ja. En die zei dat ik even terug moest bellen, want er was wat met inchecken. Want ik wilde eigenlijk om 6:00 inchecken. Ja, we zijn een beetje iets aan het vervangen beneden. Dus dan is de receptie niet bemand, zeg maar. Maar dus als u gewoon na zeven uur komt, is helemaal geen probleem, zeg maar. Nou ja, goed verhaal. Dan kom ik om 7:00. Tot vanavond. Oké, dan. Fijne avond. Verder. Een kutverhaal. Maar goed, we kunnen al bijna een conclusie trekken terwijl we nog maar net zijn begonnen aan dit item. Het is ook al bijna etenstijd. Dus hebben we gereserveerd bij een fucking slecht restaurant. Tenminste, fucking slecht beoordeeld restaurant, moet ik zeggen. De recensies om het restaurant waar we vanavond een hapje gaan eten, die liegen er niet om. Zo staat er bij één recensie zelfs dat hij een bloedpleister gevonden had in zijn pasta. En er zijn een hoop dingen die ik graag tegen wil komen in mijn pasta, maar dat niet. Het enige wat ik ruik is knoflook. Het enige wat ik proef is ook knoflook. Qua looks.
geef ik er toch wel een 6,5. Dat ziet er lekker uit. Lekker vet happy. Kom je aan op de wc en het is niet best. Er is meer dan een paar druppeltjes die op de bril zitten. En dat kan natuurlijk een momentopname zijn. Hè? Misschien moeten we zo meteen de wc schoonmaken. Is er net iemand voor mij geweest. Maar het is wel ranzig. We zaten hier met z'n vieren te eten. Maar er is ook niemand van ons die zijn bord heeft leeggegeten. Want het was gewoon niet lekker. Hij vindt het oprecht vervelend om dit restaurant te moeten afzeiken. Want het personeel was echt super vriendelijk. Dus daar niks over te klagen, maar het eten. Ja. We waren met z'n vieren, niemand van ons heeft het eten opgegeten. Het was gewoon echt niet lekker. Gewoon moddervet. En die vieze wc die helpt dan ook niet echt mee. Maar ja, het kan gebeuren. Het is in elk geval geen aanrader. En nu door naar de massagesalon. Hoi. Hey. Ja. En welke naam? Kwart over negen, Bram. Goedendag. Goedendag. Ja, goed te werken dan? Ja, tuurlijk. Zo, weet je hoe het gaat? Ja. Je mag niet handig aan de zijkant leggen. Ja. Zo. En mijn hoofd in het gat. Ja, je hoofd in het gat. Dus dan wel geen glory hole, maar... Ja, doe eerst je bovenrug. Ja. Nu zijn we klaar. Top. Ben je nog wat water? Of, Nee, ik ben wel oké. Tis. Ik moet je heel eerlijk zeggen, ik vind het eigenlijk helemaal niet leuk om mensen af te zeiken. Maar dit was echt fucking slecht. Nee, serieus. Ik heb geen moment ontspannen. Mijn hoofd die lag in een gat, wat hij een soort glory hole noemde zelf. En mijn hoofd in het gat. Ah, je hoofd in het gat. Precies. Dus dan wel geen glory hole, maar... Dat was gewoon een houten rand. Dat hout dat drukte overal tegen mijn hoofd, tegen mijn keel. Als iemand je masseert, dan heb je toch af en toe dat hij voelt van oh, hier zit iets. Nou, hij voelde dat niet. En wat ik überhaupt ook raar vond, dat ik daar dan binnenkom en hij vroeg niks. Hij vraagt niet aan mij waarvoor ik kom. Weet je, dat lijkt mij een vrij loze vraag, toch? Ik bedoel, kom je om te ontspannen of heb je ergens last van of weet ik veel. Maar hij vroeg niks. Ik ga liggen. Dus dat mensen zeggen van ja, het lijkt wel een soort massagefabriek. Ja, ben ik het helemaal met ze over eens. Daar zijn we dan. In het slechtst beoordeelde hotel van Nederland. En dit is mijn kamer. Waar moet ik beginnen? Het is echt heel erg. Dat geurentelevisie nog steeds geen ding is, want het stinkt hier. Dat is niet normaal. Ik denk oprecht dat ik vanavond niet kan slapen van de geur. Het ruikt een beetje als de oude verlaten zolder van je oma. En zo ziet het er ook uit. Al is dat misschien nog wel mooi gezegd, want het is echt. Moet je kijken. Hier de tegels, die komen van de muur. Er zit een laag stof op de tv. Gadverdamme. Dit is toch niet normaal? Echt, dit is een jaar niet schoongemaakt. Aan de hand, hier een handdoek, maar die durf ik niet eens te gebruiken. De airco. Het is echt walgelijk. De geur, hoe het eruit ziet. Het is het meest pauper hotel dat ik ooit gezien heb. En ik zie er ook oprecht tegenop om hier... vanavond in dit gore bed te gaan slapen. Maar voordat ik kan oordelen hoe goor dat bed daadwerkelijk echt is, heb ik een UV-lamp die we er eventjes bij gaan halen. En dan gaan we eens even kijken hoe ranzig het hier echt is. Het bed stelt me gerust. Tot nu toe, hè? Maar hoe zit het met de rest van het bed? Het ziet er wel vies uit. Zie je deze vlekken? Hier moet ik gewoon op gaan slapen, hè, vanavond. We weten allemaal wat voor vlekken dit zijn, hè? En ik wil niet weten wat er allemaal in het bed leeft
En hier zit ook vieze shit. De gaten zitten in de gordijnen. Hier moet je kijken. Overal. En hier ook al die verf eraf. Het is gewoon allemaal door vocht, hè? Daar komt waarschijnlijk ook die geur vandaan. Ik ben hier aangekomen in de openbare badkamer. En het is echt om te janken zo smerig. De schimmel op de muur. En hier moet je dan in gaan douchen. En dan de wc. Al mooie haartjes. Kijk, al die spetterpoep overal, jongen. Het is zo fucking ranzig. Nou, daar lig ik dan in mijn bed. Mijn bed stinkt ook. Dit wordt een lange nacht. Slaap lekker. The next day. Goedendag. Ik kom uitchecken. Oké. Yes. Kunnen we hier nog ontbijten? Nee, nee. Ik heb geen voorraad om ontbijt te bereiden eigenlijk. Oké. Heb ik lekker geslapen? Nee, absoluut niet. Het matras was hard, het kussen was kut en ik hoorde iets van ratten of muizen zo door de kamer heen lopen. Dat is vreselijk. Kan ik daarmee concluderen dat als iets slechte reviews heeft, je gewoon ervan uit kan gaan dat het ook daadwerkelijk slecht is? Ja. Mocht je nou toch de behoefte voelen om wel hier te gaan slapen, kost je €40 per nacht. Veel plezier. Dankjewel voor het kijken. Tot volgende week. Later.